Nou, ik denk Dit is mijn blikjekamer, hè, zit ik dan. Nou, en door de jaren heen ga ik dat opsparen. En jij? Dat zijn nou de kaartspielerskaarten. Er zitten 800, misschien, ik had het net precies stellen, misschien ik wil nu ook 100, ik weet het net, maar... Dit is gewoon een verzameling. Hè? Dit is een verzameling van, oh, dat vind ik zelf wel leuk. Er wordt bij de kringloopwinkel gekocht, daar en hier en daar. Nou, zo. Ja, wat vind je het voor man? Beetje, maar kan het allemaal weer gewoon een beetje, ja, aan de ene kant weer het heel goed, maar ik kom soms gewoon een beetje, hoe neemt dat, dat er wat, Sam had het er net over. Ja, zo'n beetje. Die de hoeken, ja. Ja. Een omke van mij, die weer een broer van mij. Die weer een hulp praten. Nee, je broer had net zo'n vreemde, nee. Nee? Jo, hebben we geen sammeling? Nee. Ik weet er wat, ik een brood van hij. Ja, ik wil wel graag brood geld, maar zo wil ik niks. Nou ja, je had dan echt, was dan al eens inkomst. En dan wat Chinees spul, dat springt er dan wat uit. Ja, dan weer wat gereedschap, wat er dan hier, nog spiegels. Dan maken er dan eens die schilderijen dit, zodat we een kunstwerk vormen. Als er een vreemd zijn hier, dan maken we soks. Die 21e maart hebben we gecremeerd. Dus toen is de zijdagen van tevoren, dat is dan 15. Ja, de 15e is stonden, ja, klopt. In Drachten in de hospice. Dat heb ik heel prima voor me, ja. Daar ben we daar en acht ben we geweest. En kregen we soep, broodjes en alles daar. En dat is heel voor de vrijwilligers, dus dan gaan we daar in een party en wat voor de vrijwilligers. Dus dat is echt, maar zoals je in het ziekenhuis bent en zo weet als je de bocht omgeeft, zo. Maar dan maak je dan naar bloeien. Dat is de tijd, dat we vroeger altijd had een boer ophouden en niet boos worden. Maar dat is niet meer. Zit er nog wat bij voor je? Ach, nee. We helden zo'n spel thuis. En als we nog meer nemen, wordt de vrouw ook nog leuk. Maar je kan wel even een share. Ja. Nog wat hier. Ja, tuurlijk. Ja? We waren vlakbij doen, maar ik ben Wolters. Ja. En je koelt Walter goed? Jawel. Ja. En we altijd op skate. Dat de moeten doorzien, een feestje, een praatje. Is dat mooi? Maar wat mij hier nou mooi? Ja, van mij daar, dat zit die ben van mij ik. Die zegt ik van, wij krijgen maar wat oproem niet. Nou, ze breng je maar naar de kringloopwinkel. Of net? Hé? Ja, zo makkelijk ben je wel? Ja, zo makkelijk ben ik. Je kent dan net mij nemen, maar wel. Dat stond in zijn testament. Hij wilde nog graag een oude boerderij, is echt een oude boerderij. Toen hadden we nog zijn van, doe het net. En op een gegeven moment zijn we van, we doen het wel. Maar ja, dan komt zoveel eens in. Dan denk ik van, misschien, nee, dat denk van, nou, je hebt misschien net warm had, maar ja, zei maar ik bezig. En de Elisabeth en van hem, die helpen dan ik al je maar. En zeg, ach ja. Koopmans. Dan is zijn favoriete taxichauffeuse. Ja. Ik wil net een beeld. Nee, dat hoef ik net, maar dat wist ik. De bellen er altijd om, maar er wordt weer bellen er altijd om. Ziekenhuis, iets weten en hoedelheden. Voor het ziekenhuis, ja, nou maak je maar even reclame. Nee, maar dat weer echt zijn favoriete taxichauffeur. De bellen er altijd om deze. Ja, hè? En je kwam dan nog even zien. Nou, ik moest er hierin brengen, dus ik denk, nou, Even even nou eens kijken nemen van alles wat er... Ja, nou ja. Dus vandaar. Welkom. Wat fijn dat er zo volle mensen binnen
om hier te wijzen op de Boerenboeldag van Wolter. We hadden 200 kavels en begint met een spiegel en het eindigt met een koelkast. Het gaat hier bij opbod. En, ik doe een beetje de koffieregel hier samen met mijn zuster en mijn nichtje erbij. En samen met die dan is de veiling en daar in de wijk in de kaartjes even brengen volgens mij. En staat ook weer dat je het wat. En hoe is dat zo'n dag voor je? Bijzonder, bijzonder. Nou, ik zeg wel een beetje zin op, hè. Ja? Ja, dat wel, want ik wist net wat we konden verwachten van Joort. Een boerveiling heb ik nog nooit meemaken. Dus nou, ja, zie je het juist al maar de inkoop van de broodjes en de ham en het zie je wat moeten we nou aan. Maar als ik zou om me heen zeg, dan zijn er al meer mensen dan dat ik überhaupt verwachtte hier. Dan beginnen we bij praaie schilderijtjes. Dat is nummer 4. En daar beginnen we maar eens mee met €4. En wat doet zo'n dag dan bij jou? Dit? Ja, dat komt later, hè. De klap komt na de tijd. De eerste klap had ik al een beetje aan, maar toen ben ik gegaan en toen kwam ik binnen 3 maanden, toen zei er achteraan. Dus toen had ik het eerst een beetje kalm aan. Ik wilde ik langzaam opbouwen. €4 voor de schilderijtjes. €4. En heb je nog bijzondere spullen voelen? Van Weerde of wat je zelf heel belangrijk vindt? Nee, hij had ervan leefd. Dat mag het maar bezeggen, want als ik de laatste oude schrift en zo, dan gaan we ik nog wel, dan gaan we bij die uiteten en bij die uiteten. Dat mocht ik graag maar, ja. Zo heb ik gewoon aan een pensioen, maar waardevolle dingen, dat bracht eruit naar snit en dat werd er dan veld. En dan leefde er weer van, ja, dat mag het maar bezeggen. Na het overlijden ben ik zeker wel in het huis west om te zien wat ik zelf wil bewaren. Nou, ja. Ik maat zeggen, ik ga de wienglazen uitzocht. Ja, ik denk van die kijk wel bij en ik heb de wasmiddel mijn hand en wat schilderijen. Daar hecht ik meer waarde aan dan de blikjes en de kaarten. Dus dat weer een heel soort voor mijn gevoel. Eenmaal, andermaal, 3 schilderijtjes van €4.